Bon dia, Turenne. Een boodschap van de verkeersofficier van justitie over het dragen van de gordel. We zien op dit moment dat meer mensen de gordels dragen voor in de auto. En dat is een goede zaak. We hebben ongeveer 20 verkeersdoden per jaar en het kan flink omlaag door vooral de verkeersgordel te dragen, zo is uit onderzoeken hier op Curaçao gebleken. Het doet me goed dat de gordel beter gedragen wordt voorin, maar het kan nog veel beter. Het verbaast politie en openbaar ministerie een beetje dat achterin de gordel niet wordt gedragen, terwijl we ook een gordelplicht achter in de auto hebben, in de wet beschreven op Curaçao. Het is vooral heel belangrijk dat kinderen achter in de auto de gordel dragen en niet los zitten, niet tussen de stoelen hangen en niet op schoot voor in de auto zitten. Helaas hebben we op Curaçao al een historie van kindjes die zwaar gewond geraakt zijn doordat de gordel niet werd gedragen. En dat kan niemand zijn bedoeling zijn. Dus ik roep de ouders, de broers, de zussen, de oppas op om zelf de gordel om te doen. Maar vooral ook goed te kijken naar dat kinderen achter in de gordel aandoen, opdat het ook hun leven kan redden. Mitaroka, pueblo de Curaçao, babisti faha di seguridad, den auto. Tanto di lanti como patras den auto. Esaki ta salva vida. Bisti go faha di seguridad, di bomes, i di uyunan. Dank.